Check dit. Dit eigent fort heel os. Wat vind je ervan? Maar dat is nou diep. Hij wil ook alles doen met zelfs. Ja, dat zei ik. Ja, ik vind dat mooi. Oh. Hey, Tata! ja. Oeh. Hey, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou jongens, ik had de hele mannen al in het spierwest, want ik wil heel graag, nou ja, we zijn natuurlijk met de ombouw dwaande, met de verbouwing, maar ik wil heel graag in ons oude woordhuisje wat aanpassingjes doen, zodat het toch oors is. En zat je witte wiekel even om kleurkaartjes uit west van het saus en het verven, maar ik kwam er echt net uit. Ik zeg, trots op jij met het bos net meer is maar. En nu voel ik het sfeerke wat de zus van Tjibbe in de hoesie echt schitterend mooi. Dus ik vreeg haar, hey, wat voor kleur hast u op een morgen? Wat is dat voor kleur? Wat is dat? En nou, blijft ik zo vaak wat vregen. Toen zei ze van, zal ik eens even deel komen om te jaren met die te zien? Ik zei, oh, dat zou ik wel heel leuk vinden. Dus Klaske is hier van de Moorwest en Ilse weer. En met ons trein hebben we, nou, zien wat er al je mogelijk is. Maar we hebben al een paar dingetjes aanpast dat het van het egel wat oors is. En dat let ik je nou even zien. Zo, hier is het wat roemer worden. En op die morgen maakt natuurlijk een kleur, zo Klaske nog zien. En deze kast komt eruit. Die tafel komt eruit. Dat wordt een ronde tafel. En daar komt een hele oren kleur op. En er komt een hele platte, lange, ja, hoe noemt dat? Kast. Daar kijk ik aan al mijn kopjes en pannen in kwijt. Het keukenblok geven we de handvaten eraan halen en helemaal in een oren kleur verven. Dus die wordt helemaal los. En uiteindelijk wil ik nog een nieuwe bank, maar dat is eerst wel wat een grote uitgave. Dus we gaan het nou eerst eens even oors del zetten. En check dit. Dit eigent fort heel oors. Zo dan. Haast fort een hele oren indeling. Nou, en ze zei de cactus en wat eens net dat eruit en de gardinen lekker omheen, zodat er mooi volle lucht in de huis komt. Dus dat is wel mooi. En we gaan de bank dus nou hier aan. Nou, maak je misschien, nou is het echt wel een beetje twee gedeeltes, want het weer echt in het begin alles in en dat is heel mooi en iepen. Maar nu is het echt hier het wenkamergedeelte en hier het keukenblok. Nou, en dan als je die ronde tafel even het weg heel los. En ja, ik denk dat dit uiteindelijk je echt bij het wordt het mooi een plat stikje. Dus sassen wat. Dus daar gaan we mooi met dwaan geweest. Ilde lijkt nog even zo'n bedje. Ik mat zelf nog even wat eten. Ilde had er wel wat ballen en alcohol. Dus ik zal zelf nog even wat eten van mezelf. Wil ook wat flansen. En dan komt zaken Thomas aan. Ik wil weer thuis. Of je mat te boord zien, dat weet ik net. Dat zullen we dan wel weg. Voor de rest op de planning. Ik ga hier een hele dag lekker thuis. Je wordt net de volle verplichtingen. Dus ik ga hier lekker ompield. Ik denk dat ik nog correct en ja, eerst even wat eten en dan lekker hier omstruiningen in. En dan misschien aan wat mijn zaken en Hilde doen. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Lekker, lekker. Ik zal een paar eikens sieren van uw eigen hintjes. Eiken. En het komt net zo vaak voor dat ik alleen nog eet. Meestal is Jelke ook wel thuis, maar die is voor een klus nou echt fort. Dus die eet net thuis. Nou ja, en dan jou ik Ilde wel wat, maar dan viert ik mezelf wel eens. Maar volgens mij komt het heel lekker. Ik ga je vitamintjes goed op mezelf passen. Ja, het is inmiddels al oer-1, dus ja, het hier wel wat jij er kent. Maar zoals ik zei, ik drok even maar alles sadel zetten bij de tips die ze hier. En een beetje onklaring nog die en wat oproepen. Want ja, de band heb je vanmorgen opgewacht, dus wie een dikke band. En dan was het ook even graag voor eigen zien. En ik zei, ik let het mooie is even zo stil en dan kan ik er wat om wennen. Dus ik ben er heel blij mee. Ik zal even eten. Tjongs, zaken komt zij naar huis. Ik ben benieuwd wat hier van de nieuwe indelingssite. Die krijgt zelfs meer heel goed over verhoringen. Dus ik ben heel benieuwd wat het ervan vindt. Hoi. Dit denk ik wel heel schrikkelijk. Ja, dat denk ik. Maar waarom hebben we dit? Nou, Klaske, de zus van oma Tjibbe, die we hier van de morgen. Ja. Want ik wist net zo goed meer hoe ik het nou het huis indelen wil met kleuren. Dus die had even met mijn meisje. Maar dan had ik voor het een beetje omsmitten. Wat vind je ervan? Maar dat is nou diep. Hij wil ook alles doen met hetzelfde. Ja, dat zei ik. Ja, ik vind het net mooi. Nee, maar weet je wat de bedoeling is? Dit is eigenlijk een beetje om te zien, want het lijkt me wel mooi om aan zo'n grote hoekbank. Dus dan gaat die stoel voort en dan komt je zo'n grote hoekbank. Zie, als het hier zit, dan is het
blauw wel zin, en dat is heel dichtbij. Ja, dan wordt men wel bang dat dit sticker dan uit is. Want dan is nog wel een beetje bij de kachel. Dat er ongeveer het jiggot, denk ik. Ja, en dan moet dit tafeltje met voort. Ja. Die zetten we dan op die kant. Nee, dat ken ik. Dan is geen loopruimte. Kom maar dan delen ons, want daar krijgen we dan een ronde tafel. Dus met jullie ons naar de bank daar. Nee, hier hè? Nou, als je dit komt er dan nog al, hè? Dit is ongeveer best toezist. Dus dit hè, ongeveer. Nee, een beetje hier, denk ik. Hier. Oké. Dus dan kun je daar nog helemaal langs rennen. En dan komt het hier door de hoeken. Wat vies ervan? Heel leuk. Maar Rolf Jan camera kan ons Ja, uit. dat is naar de wc. Oh, dat mag even gebeuren. Nee, nou ja, zo wat. Maar dan wil je wennen, hè? Goed, jongen. We hebben het meest bedacht. Als zaken thuis komt, dan zet er zijn tronk en bekers op de oorlog. Maar dat had ik wel nut, want ik zet het op en kleden. Nou, maar eerst eigenlijk even in een wasbak te zetten. En dan kan je met Jong voort met de vaatwasser mijnen. Want anders vergeet ik het wel eens en dan is het mooi zo vies. Nou, kan het voort mooi Jong, maar het jongens eten spul, kan het maar in de vaatwasser. Ik lees even dus op groen, daarna hing je hem op. Zo, het wordt nog wel eens wat, jongens. Oh, maar ik word zelf wel omspielen, Scott. Ja, dat hoeft toen net te zetten. Oh, nou, bergen nou. Dat is helemaal super. Oh, nou, dat vind ik hem super. Bergen nou. Tje, zelfstandig, jong. Je bent al heel zelfstandig. Nou, ik ben benieuwd wat Rolf Jan ervan vindt. Hoi! Hoi. We hadden een beetje verloren, Rolf Jan. Beetje. Ja, een beetje, ja. Wat vind je ervan? Chillen. Chillen, ja. Lekker chill zijn, toch? En Roelof, trouwens, het is het idee, je komt een hoekbankje. Ja, we willen eigenlijk graag hier zo'n hoekbank. Dan gaat die stoel eruit en dan wil je zo'n grote bank krijgen. Wat grappig, hè? Ja. Ja. Even wat nieuws. Waar is Sjaki? Nou jongens, grappig net. Ja, ik hier met zaken al praat. Hier met steeds wat meer zelf natuurlijk. Want ja, ik ken altijd al zo van de wam uiteindelijk maar ik zelf dingen leren. Dus heel netjes. Je had het zelfs al gespeeld en al. Dus best genoeg. Ik zal even drinken van de jeugd pakken. Straks mijn condoritos. Ja, omdat ik altijd, ik zeg altijd wat ik zie. Hier. En ik zeg Doritos in de kast, dus dat zei ik dat. Oh, die woest net haar. Die zeggen ze doen. Nee, ik zeg altijd het wit wat ik zie. Ik zei altijd het wit wat ik steeds. Ik zei het wit wat ik zeg. Ja. Ja. Ik zei het wat ik zie. Ik ga ijsthee rijden. Ik dacht eigenlijk dat het sinaasappel weer, maar het is ijsthee rijden. Geen idee of het lekker is. Dat Maar... is lekker. Ja, is het lekker? Ja. Nou, nooit jij er nog. Ja, is het De lekker? smaak van ijsthee, maar dan als ranja. Ja. Maar wat meer. Oh ja, dat is best wel lekker. IJsthee. Oh, dat kan van Simmer. Ik wil een keer een maatje je ijsjes van hebben. In zo'n ieskoopvorm. Ja. Dat is lekker. Dan hebben we ijsthee-ijsjes. We hadden zulke dingen. We hadden een ijskovorm en dan als een cactus. En dan eerst we hadden ook nog eens een... We hebben nog een hoe heet het nou? Flamingo's, toch? Of wie noem je flamingo's? Nee, dat zijn de ijsblokjes als flamingo's en palmjaren. En Ja. daar heb je ook zo'n ijsblokjes. Dat zijn wel eens bedijnen. Dat is wel leuk. En dan Nou, wat zei ik? Zaken kan ik net zo best hoe verhoren als mij. Ik had nog wel een skoftje aan steen en het begint op te wennen. Dus het had citeerd even nederig. Maar wel grappig dat zaken ik voor zei, zet het weer om. Ja, dat hier is ik de neiging. Maar ik doe het net. We horen het mooi. Dus ik een beetje omwennen dat het hier wat dicht is. Want dan maak ik eerst dan wel wat omwennen dat het zo oors eigen. Maar ja, nevens meer ben ik hier begonnen. De jongens zullen even boeten op de trampoline. Ik zal Ilda er zo hellen, want ons dan was jongen weer sliepen. En dan, ja, ik denk dat ik even met Ildo verving ging. Als ze zin had of iets oors. Even zien wat ze zin had. Even iets met Ildo ompielen. Nou, Ildo is er al. Maar die had net hier nog om te knutsen. Maar die jet dat de jongens op de trampoline winnen. Maar ik zeg maar, wist je dat ze er nog binnen? Ben je er nog hoor? ja. Ja. Was het ook op de trampoline? Maar met mij vrij het zaken de ronen er even op dan wel. Dat is wat veiliger voor die. Ho, baltje. Ja, leesjes dan gewoon. De jongens doen de trampolineroller erop. Kun je toch maar even springen. Leuk? Ja, ja, men kan het snel, joh. Men kan het snel. Zal ik je maar eens even helpen? Maar Hilde kan ik nooit zelf doen, hè? Nee, dat moet ik gewoon zelf doen. Dan geef je maar even de Dit is leuk. Oh, oh. Oh nee. Oepsie. Ik doe hem er weer op. Ja, Jiske die had hem vernield, schat. Zo.
Ik blijf eerst staan. Zo, ik kan er net voor draaien. We doen maar springen. Ja, joh, had Jeske die. Jeske gaat me stikken maken. Dat is een mooie. Dank je. Dat gaat die. Is die van mij? Ja. Wat lief. Ho, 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 Sjoeke. Sjoeke stroekel. Nou, ik ga maar lekker springen. Ze met mij iets opzietje wat je oplezen kan. En dan ze met mij in de tuin oproemen, want die hoenden hebben we van alles versleept. Maar het zit meer nuttig, nou? Ik ga wat voor heel nou. Nou, ons waait het er heel de dag. Oh, hier ben ik nog hoekjes trampoline. Die hoenden hebben gewoon die hele ronde weer eraan hapt. Dat mij net hoentjes. Oh, hoekjes. Tja, dit is van je. Hier maar hier mijn bordje. Hoppa. Dit is wel helemaal opgaan, joh. Ja. Dikke vernielers bij hem, hé. Laat me hier ook al hierin. Ik zal bij je maar lekker slagen terug. Ik zie ook poetsjes mij poezen eten lezen. Ze zullen wel van uw katjatten haar. Oh. En ik vind nog een keukentje. Dat is echt net fijn. Aan de baan erin. Nou, het loopt alsof het netjes is, jongens. Vasse vieras. Ik ga nog wel zien dat het haast echt een meid erom komt om de tuin weer even helemaal over te pakken. Maar die is nou in ieder geval weer oproemen en een soort van skin. Ik doe het vast. Ben ik een lekker boekwoordje. Hé, liefje. Zullen we verven? Ja. Ja, was net bij boeten? Nee. Nee? Oké. Nou, ze met het vers pakken. Maar het pakje kan ik nu te lezen. Dus ho. Net met lezen helemaal in de hoes, schat. Help het matten. Was op hem het hoes vol zongen, hè? Ga je de beste gelijk? Oh, maar ze is zo sterk bij Roelof Jan Zaken. Ho, zo sterk. Ja, verven? Zeker weten. Okidoki. Dan zal je wette verfjes. Dan hebben we een kleurtjes hierop dan. Die. Dat is leuk, hè? En papier. Green is dit zacht. En kwastjes. Dan zullen we nog even een skaaltje pakken. Voor de kwastjes gemaakt. Dus toen even zien. Wetter. Oh ja, ik had heel mooi. Oh, dat is mooi. Geel. Green. Wat dus toe verder? Een klooi. En wat? Klaai? Is klaai aan het verven? Nee. Oh. Een jonkje. Een jonkje. Dat is leuk. Oh, we hebben hier al even wietpapier, want denk ik maar. Met mij een verfvest, jongen. Dan met me dieren. Oh nee. Upsie. Doekje. Bloot leuk, hè, verven? Tje. Wat maak is het? Verf stoet het skaaltje. Hey. Tada. Tada. Oh. Snijpapierke. Dit is een droegje. Alsjeblieft. En dat blijft een dringen. Dat met een yes-snuitje. Als je met wolkjes maken. Wolkjes. Dan maak ik een no yes. Nou. Maar. Wat nou? Hou op. Is het een beetje green bij haar? Tje. Of had die kom mee? Was er meer? Met mijn eigen kwastje wel. Dat was het ruilen. Ja. Oh. Nou. Wat voor kleur hast u erop dan? Ik zeg hem even poetsje. Met hier de green op. Tje. Vlotjes. Wauw. Wauw. Is dat een bjemke? Ja. Wauw. Tadaa. Wauw. Wat mooi, Hilda. Nog een. Nog een maatje? Nee. Nog een verf. Wat er nog wat meer verf op? Ja. Ja. Vind ik echt. Nog een beetje reet erbij. En nog een beetje geel erbij. Een beetje blauw. Ja, vochtje.
Vogeltje? Ja. Ja, dat is de vogeltjeboeten. Wat zei die? Ja. Ja, Jeremy, hè? Alleen vogeltjes op te eten, hè? Meid, dit komt er maar, ja? Nou, dan maak ik maar even een geel broek. Meidje met een mooie scène. Oeh, is er al wat orenkleurkens erin, mevrouw? Tada. Doe eens snel. Nou, nog eentje. Oh, en ik zo'n rond en naast. Daarom hier de tafelkleed erop op, hè? Hindert niks. Dat is echt nog pers. Toch? Veers hangen net, maar het is zwart heet dit. Zwart. Ja, zwart. Zo, lege boog. Oh, een rijnboog, jongens. Nog een. Nog een, nou, jongen. Ik ben nog 12, die op is die, hè? Zo, laatste 12 ben dit. Oh, ik kan het blauw. Beetje oranje geel, die heb ik nog net, hè? Oh, mooi geel. Beetje goud lijkt het op. En nog lichtblauw? Ja. Nou, zo. Bruin? Ja. Wat een kleuren hebben we, joh. Je bent een knietje maken. Knietje met een mintje. Maar wie gamen? Ja, Wat is het? het zie je of jou. Hoe lang was het tussen naar huis? 4 mag je naar huis Nou, gaan. ik heb er morgen 20 minuutjes kwartier te geven. Dat maken we. Mag ik het dan? Wat maken ze? Mag het? Ja, wat maken ze? Dus zij krijgt een... Lege boog. Oh ja. Ja, Wat maakt Tiffany? ik weet het eigenlijk net. Ik ga wat bolletjes. Hoe maakt het nou? En yes, en vogeltjes, en bosjes, en een zinner en een knietje. Tada! Ja. Mag je? Mooi. Goed maken. Zaken, wat zou je maken? Misschien was ik extra voor. Waar het zo ik de mensen doen. Als ik dit weer zo, maar dan was het. Ja, ja. Ja, wat maar drinken nog even beneden staan, hè, boven. Oké, dat maar wel. Ja. Dit is de binnen Fries bedoeld, dus hier is voor mij. Sorry dan, dat is vast mij dan. Gaat er in de tuin, mooi. Nee, ik wil het maken. Wat? Check maar. Ja, helemaal mijn boven. Waar is dit zo min? Ik vind het echt min. Ja? Dat ze min drinken gaan staan. Je mag daar echt wel iets aan, hè? Ja, maar je naar voetbal. Ik ga naar voetbal. Je liet naar voetbal. Oké, ja, dat ben ik. Nou, dat zei je eens maar even, joh. Je maakt er echt van alles voor. Nee. Maar leuk blauw, nou? Nee. Zo. Wow. Wauw. Hey, wie kon het oproemen? En dan krijgen we lekkere chippies. Maar even fijn. Doe maar eens nog even deze verfje. En dan begin vast te oproemen. Oké? Hallo. Oh, oké. Oké. Nou, dat is nou even de roetje tank. Wat haast toen de kunstwerk maken, man. Wauw. Tada. Tadaa. Ja, is hier mooi zitten. Tja. Ja? Goed zo. En dan zal ik maar eens even beginnen met het eten. Want ja, zaken met inderdaad voetbal. Dus ik zet die voetbalspullen in mijn kleedzitje. En dan beginnen met het eten. Zo, verfspul weer. Nou, qua eten is het net volle soep, dus ik ga naar huis. Dat ik zaken naar het trainen breng wel even langs de winkel. En dan maak ik het kleedzaak aan het trainen is. En dat hij dan klaar is, dan eten we wel even. Dan kijk ik even wat lekker verse groenten, want ik ga net echt volle soep meer. Dus dat kan mooi. Nou, mama eens even zien wat voor mooie creaties het Ildo al in maken gaat. Alle je mooie verfplaten. En meer mooie knieën, min. Paten. Mooi, hè? Mooi maken, man. Bed maken. Ja, wat zit erop? Een liedje. Ja. Ja. Pen. Ja. Zinnen? Zinnen. Ja, wolkjes. Volkjes. Ja. Doe je het echt zo mooi met rijnbogen. Oh, en een beer. Wauw. Zo mooi. Hè, vriendje. Nog heel wat aan het kwakken, jongens, hè? We moeten net echt de oer gaan. Ik weet dan, ik hield maar wat langer sliepen. En jongens, jou had ik wel verteld, dus dat kan mooi. Waar is het zin in? Wat voor groenten maar we gaan? Bloemkool of broccoli? Wat vind je toch lekker? Poeltjes vind je ook wel lekker, hè? Zijn poeltjes nou? Het worden poeltjes. Zo, even ondersteuning, want het is elke keer weer moeilijk om te bedenken waar je te maken, maar het worden poeltjes. Zo, dat is startklaar. Dan ging ik nog even chill met Hildo. En dan ging ik aan nog wel even wat
fanatiek eten sieren en de band op bed en dat soort dingen. Dat is nog even wat spitsoren, hè? Maar nog even in het chill. Doei! Oeh. Wat dat heet hij. Wat die heet. Komt zaken er loon? Oh, toet. Ja, dat is Sjaki. Toet, toet, toet. Zullen we eten, meidje? Was met hem helpen? Ja. Je weet een meidje. Nou jongens, je wilt net leeuwen. Maar zaken Thomas hier zijn in Brune Bien. Doei! Saai, kom eens dan een keer. Nou, en dat kwam hier net heel gek uit, Brune Bien. Want die hiek nog wel. En we hebben nog lekkere spekjes. En appelsmots. Ja. Was toen met hem helpen? Ik vind het strak plan. Heb ik al heel schof net naar honger. Doe weer lekker Brune Bientjes, meidje. Kom. Brune Bientjes. Is dat wel steeds? Nee, Spekjes? ja. Appelsmots van nog, hè? Ja. Wat? Onder het mom van, joet, eten we even lekker makkelijk. Ja. Zo. Appelknop. Appelsmots. Nou jongens, oh, en ik hier nog iets binnenkregen, want deze ken je al wel. Dit is mijn oude telefoonhoesje, maar die wie op. En ik had een nieuwe telefoon. Nou ja, daar had ik een nieuwe hoesje bij. Check, mooi peers. En dan zit dit er echt bij. Dus als ik steeds maar naar de winkel ga, dan kijk ik op Iepen eraan. Kijk ik hier in aan. En dan heb ik een soort tasje. Busje. Oh, ik ga snel. Wacht even, mijn pakket doet. Dat is niet zo lekker. Nee, maar de vingers. Dan geven we eerst een handjeswasje. Ja. En dan gaan we eten een klein maatje. Dus toen met hem helpen. Zo, kou. Dat nou voort. Ja. Maatje mijn handje en goedje. Met altijd het handjeswasje dan eten. Toch? Nou jongens, wij zullen zeggen. Even zeggen. Ja, doe eens. Wat zei je? Voorst het nou? Mijn lachen, nee, blauwe heet. En vier het net. Mijn vlag aan te beneden. Zij iets ongeveer. Ontnaaien.